I think that the one put on it. Mensen van Griffin SD, welkom terug bij deze nieuwe video. Ik ben hier in Jump Pottelberg weer al. Net als de vorige video, ik ben hier met Kiani en hij is ook aan het vloggen. En vandaag gaan we dus een hele coole video maken in Trampoline Park. Salto met de camera. Perfect gevangen. Dus geniet van de video, like en abonneer. En geniet van de video, like dat ik al 3 miljoen keer heb gezegd. Trouwens mensen, we zijn hier op een nieuw stuk van Jump Pottelberg terecht. Very nice. Ze hebben dit bijgebouwd. Hier. En hier hebben ze dit. Ja. Dus. Hier kan je bouncen. Dus. Ja, dat is wel nice. Dan nu ga ik het doen. Zijn naam is eigenlijk gewoon Kiani, dus let er niet op. Mensen, kijk, dit zijn de verbouwingen in Jump Pottelberg. Je hebt hier zo'n ding dat draait. Maar zij doen dat draaien en wij niet, dus dat is wel jammer. Kijk dus, ja, hier moet je dan onder. Oh shit. En ja. Dan hier heb je de muur. Waar je op de knopjes moet duwen. Het is al nice. Daar heb je dan basketring. Dus ja. Ja, nu gaan we naar de airbag. Ja, cool. Oké, mensen, we gaan nu naar de airbag. Hier komt er even onze korte trekmontage, dus geniet ervan. And we make the beat go! Oké, holy shit, Kiani deed gewoon hier van een salto zonder dat hij nadacht. Je ging het gewoon niet doen, maar je dacht gewoon niet na, je deed het gewoon per ongeluk. Je wist niet wat dat hij deed, ik ga het even tonen. Oké, holy shit mensen, hij deed het. Hij deed het gewoon per ongeluk. Oh, dat was echt hilarisch. Oh, jammer dat ik dat niet heb gefilmd. Yo mensen, dat was de video, hopelijk hebben jullie genoten. Nee, dat was de video niet. We gaan naar de Burger King. Ha, fuck! Dus we hebben nog 2 minuutjes in het trampolinepark. Oei, nog 1. En ik ga nu mijn laatste sideflip proberen te landen. Als ik deze kan landen, word ik echt blij. Dus ja, deze kan ik dan sowieso doen op school. Oké, mensen, we gaan er gewoon voor. Hopelijk land ik aan de Ja, ik land hem. Ik moet dit nu proberen op de grond mensen. Ik mag nog 1 keer. Ik kan nog 1 keer. Ik moet echt proberen op de grond. Ik moet echt. Oei, mensen, zeg je dat? Ik land hem gewoon bijna die eerste. Oké, mensen. Ik zie jullie in de Burger King. Yo, mensen, dat was Jump Pottelberg. Nu gaan we naar de Burger King. We zijn nu onderweg naar de auto. Kiani staat nog boven voor zijn vlog te filmen. Toen ik naar beneden wandelde, dus dat is echt wel nice. Abonneer zeker weten op Kiani SD, want wij zijn echt de beste vriend ooit. En we gaan nooit stoppen met video's maken, maar echt nooit. Ik had half gestopt, maar ik was zeker niet van plan van voor eeuwig te stoppen. Ik had gewoon eventjes een pauze nodig, want ik had het druk met school en alles, snap je. Dus dat was Jump Pottelberg. Dikke shout-out naar Under. Hier zie je het nog een keer. Dus wij gaan nu naar de Burger King. Ik zie jullie daar. Yo mensen, we zijn nu in de auto. We zijn juist weg van Jump Pottelberg. Ik ben hier met Kiani. Hij gebruikt de zaklamp zodat jullie me tenminste zien, want jullie kunnen me echt niet zien. We gaan nu naar de Burger King, dus ja. Yo mensen, kijk, Kiani is ook aan het vloggen. We gaan nu de Burger King binnen. Oh, het zijn nog nice prijzen. Oké. We gaan nu een burger bestellen en ik zie jullie dan weer terug in de auto, voor zeker.
Wat zei ik daarnet? Echt, ik ben dom. Maar ik ben hier dus nu met Kiani. We zijn eigenlijk alle twee aan het vloggen. Ja. Zie je zijn camera. Tot nu toe. Tot nu toe is het nog telefoon, maar ik ga betere kwaliteit kopen. Ja, hij gaat een camera kopen, maar ik ga eerder een camera kopen dan hem. Dus dit wordt echt zot met z'n... Nu gaan we in de speeltuin. Holy fuck. Dit is echt een nice avond. Yo mensen, dus nu gaan we in dit babyglijbandje. We zijn daar eigenlijk nog veel te klein voor, maar we gaan er toch voor. Mensen, wij hebben dus nog altijd onze trampolinekousen aan, zoals jullie zien. Kian heeft ze ook aan. Oké, wij gaan nu in de glijbaan klimmen. Gelukkig. Oké, wacht. Gelukkig lijden onze kousen niet. Oh, maar dit is echt niet goed. Kian gaat uitleiden. Ik ga langs boven mensen. Ik vertrouw dit echt niet. Nee, maar echt, mensen, dit is dus de meest nice avond ooit dat ik en Kiani lekker al aan me had. En dit is like, de beste avond van mijn leven, vind ik. Dus dit is echt een goede avond, mensen. Dit is echt... Nice, man. We zijn hier veel te klein voor, maar... We zijn hier eigenlijk nog veel te klein voor. Dit is eerder voor grotere kinderen, maar oké. Okay. Hey, hou, zet me tot dat er een kind komt. Nee, niet. Dat is echt grappig. Ik wil even... Oké, mensen, dus ja, ik zie jullie zo als we glijden. Ja, we gaan glijden. Ah! Oh, hoor je dat mensen? Kiani is aan het glijden. Ah! Wow, rustig. En nu ga ik glijden. Oké, glijbaan onderuit. Woe! Oké, het is eigenlijk nu wel al gedaan, maar het is wel nice. Oké, dan gaan we nu langs. Nu ga ik eigenlijk langs hier gaan door de glijbaan. Ja. En Kiani niet, maar ik ga wel niet filmen, want dat wordt moeilijk. Oh my god, mensen, we zitten gewoon vast in de buis. We raken er niet meer uit. Haha, geprankt. Ja. Hey, maar nu, dus ik heb zojuist een onride gedaan, nu doe ik een offride. Go! Oh shit! Yeet! Oh, mijn rug gaat er echt sneller. Oké. Hier Kiani opruit. Ja, oké, kom eraf. Oh shit. Oh, maar stop met zoveel te vloeken. Ik ga zoveel moeten editen. Hij ging achteruit. Hij ging gewoon achteruit. Mensen, dit is hilarisch. Oké, ik denk wel dat we nu moeten gaan eten. Dus ik zie jullie zo. Mensen, we hebben nu eten besteld. Dit is Kiani's eten. Dit is mijn eten. Ik zie jullie dan straks weer in de auto. Yo mensen, dus dat was Ea de Burger King. We zijn er juist uit. We gaan Kiani nu terugvoeren. Hier zitten wij met zijn kroontje. En wij hebben like, echt helemaal te slappen lagen. Dus... Ja. We gaan nog filmen als ik Kiani terugbreng. En dan ga ik nog filmen. Dus ja. Oh, ik wacht al zo lang op dit moment, mensen. Dit is het leven. Yo, mensen. Het is nu ja, echt wel bijna middernacht. En ik zit hier nu met Kiani. Dus ja, Kiani Griffin is de gang, mensen. Gang, gang. En we gaan hem... Dus we zijn nu eigenlijk als een oma's huis. Oh, de deur gaat al open. Ja, dat is de oma van Kiani, mensen. Want zijn ouders zijn op weekend. Maar hopelijk heb je genoten van deze vlog. Like en abonneer. En ik zie jullie later. Peace.